Steven, we staan hier in de Cream, ook een van je hotspots hier in Gent. Een echte aanrader? Ja, ik vind het wel een toffe winkel en ook een van de aanraders als je op zoek bent naar toffe kledij. Over Gent nu, je hebt hier heel lang gestudeerd. Geen muziek weliswaar, maar acteren toch? Ja, inderdaad. Ik heb conservatorium woord of drama, zoals dat heet, gedaan. Was je dan student vooral bezig met je studies of ook merendeels bezig met het studentenleven buiten je studies? Ik kwam van een klein dorpje in West-Vlaanderen. Dus ja, het Gentse studentenleven was wel een beetje een openbaring. Dus ik heb er wel een beetje van geproefd. En ook ja, in de richting waar ik toen zat, kwam ik ook zo meer gelijkgestemde zielen tegen. Ja. Die ook zo film en muziek en toneel heel tof vonden. Dus, Heb je eigenlijk nog iets meegenomen uit die opleiding drama? Want toen stond je gewoon te acteren op een podium, nu treed je op, ook op een podium. Ja, wat ik vooral denk ik dan geleerd heb, is dat je probeert rekening te houden met het publiek en de manier waarop dat je naar een publiek staat en hoe je op een podium staat en hoe een concert er kan uitzien. Ja. Eigenlijk meer het theatraal aspect. En hoe is dan Sherman op het podium? Omdat je net zegt van je leert wel hoe op een podium staan. Ben je dan ook Sherman de acteur op het podium of blijft het oprecht dicht bij jezelf? Ja, dat probeer ik echt niet te doen. Maar misschien juist door die studie te doen, kan ik zo wel wat proberen het onderscheid te maken van wat is voor mij echt. En dat is dan wel de muziek en hetgeen dat ik ermee probeer te vertellen. Dus eigenlijk hetzelfde zoals je je nummer schrijft dan en met je videoclips regisseren en alles. Ja. Je probeert het één geheel te houden dan. Ja, zo oprecht mogelijk eigenlijk. Hè. Dat is het idee. Oké, top. Jij moest nog een short hebben, zeker? Check. Oké. One.